In sporthal Kwartswegen spelen LDODK in de Korbe League tegen koprenner Top uit Sassenheim. LDODK wachtte dit seizoen nog op de eerste thuisoverwinning en hoopt het hier voor eigen publiek op een stuntje tegen Top. Maar Top is ontnota ongeslagen, 5 duels, 10 punten. En dat betekent dat LDODK aan de bak kan. En de beginfase is wel degelijk voor de ploeg uit de Kerdiek. Dit kansje is nog mis van Erwin Zwart, maar het balbezit blijft. En dan komt de actie van Menno Rusjen. En die docht het heel krees. En zet LDODK brutaal op een 3-0 voorsprong. En dat is een heel aardig begin voor de ploeg van Jan-Sjoerd Pool. En dat hege niveau, dat weet ze in de beginfase vast te houden. Want hier is het fjouwerien terug Betty Jansma. En Top, ja, dat is de ploeg die het ontnota nog niet van Len had. Is vooral heel sterk in de breedte en beschikt door een fabuleus dameskwartet. Dat illustreert hier Rianne Echten met de trobbraak. En dan is het alweer gelijk. Fjouwer. En Top neemt dan het initiatief oer. Prachtige dubbelsituatie, Mick snel achter de koer. En daar is de eerste voorsprong voor Top. 5-6. 5-6 door Mick snel. Maar LDODK die is veerkrachtig in de eerste helft en er komen meer kansen. Menno Rusjen mist hier, maar daar heel attent onder de koer van Erwin Zwart en die benut dit boetekanske. En dan is het weer volslijn in Liekwicht. 6-6. En ze gaat het onder het skofta mooi om en om. Maar heel vaak LDODK krijgt aan de goede kant van de score. André Zwart, die wil hier foutief aanstoppen. De verdediger maakt het een fout en dat betekent de strafworp voor de ploeg van Jan-Sjoerd Pool. En zo kan het gebeuren dat LDODK biedt skoft met 12 alve voorstiet tegen de koprenner van Nederland. Maar er volgen nog 24 pittige minuten. Zuivere speeltijd. En dan is het afwachten hoe het haar ontwikkelt. Nou, prima in eerste instantie. Erwin Zwart. Hij kwam tot 8 treffers en zet zijn ploeg hier op 13 alve. En een licht stuntje hing het dan stadig gewoon in de lucht. Maar Top, ja, Top die is heel keen. Dit is een voortreffelijk uitvoerd liedskansje onder de koer van Jet Hendricks. En dan is het samenwedstrijdje in Tolve. Top kroept er jonken. Zij binnen heel goed in staat om over alle 8 schieven productief te wijzen. Liek als hier Daniel Harmsen. En op de stand tredje druwt het initiatief stadig gewoon naar Sassenheim. Jan-Sjoerd Pool beziekt zijn ploeg weer op scherp te krijgen in de time-out. De mat wordt barren, maar het bart wordt aan de andere kant. Celeste Split, 15 nieuwtje. Zij maken maar liefst zo'n goals. International. En tilt het verschil naar 4 goals. 15 nieuwtje voor Top. En wat kan LDODK dan nog in die slotfase? Nog een antwoordje van André Zwart. 21-24. Maar het god is klein, het god is te groot. En dat betekent dat Top hier op een gediek toch de oerwinning pakt. Verliezen hier weer nog spectaculair 22 gelijk. Maar nu wordt het 21-26. En dat betekent de tweede thuisnederlaag voor LDODK op Riga. De eerste helft hebben we gewoon heel goed spelen en dan kom je met 10 met 13 voor en dan komen er gewoon 2 goals die we zien krijgen. Vind ik gewoon, dat ben gewoon domme goals. En dat weet ik wel, en ja, dat gebeurt dan en dan mag je de knap weer omzetten en dat lukte net. En dan hij sloeg zij het gotje van Fjouwer. Ja, en dat is natuurlijk zwier balen.